Добро пожаловать в мой русский магазин. Милости прошу. Eigenlijk wat jij hier ziet, het is echt Russisch. Dit is echt de Russische soep. Die heet borsch. Borsch? Borsch. Dit is ook een soep. Maar het is iets anders. Er zit ook een vlees en groenten en alles erop en erin. Een soort snert? En een beetje. Dit is van dat zwarte brood gemaakte drank. En er zit heel weinig alcohol in, want het is gewoon een gist. Van de gist gemaakt. Maar dit is van brood? Ja, zwarte brood. En hij heet kwaas. Kwaas? Kwaas. Maar er staat kabak. Nee, ja, bij jou het is wel een kabak, maar op zijn Russisch staat wel kwaas. Okay. Maar je maakt toch geen drank van brood? Ja, Russen wel. En wat verkoop je nou het meest aan de Russische Fries? Ik verkoop eigenlijk van alles wat, maar ik verkoop het meeste wat staat daar in de koelkast. Ik kan wel eentje pakken. En kijk, Italianen hebben riviolen, Russen hebben pelmeni. En die heet pelmeni. Ja, pelmeni. Wat kan je hier lezen? Oh ja. Lees je wel? Ja, ik zie het. Is goed. Pelmeni. Pelmeni, precies. Dus dat is het. Want dat is echt super lekker. En waar is de wodka? Nee, die wodka heb ik niet, want ik mag geen wodka verkopen. Oh. Daar moet ik even een toestemming aanvragen. Dat kan niet zo makkelijk, hier in Nederland. In Rusland wel, maar hier niet. En wat is nou het verschil tussen een Rus en een Fries? Russen drinken heel veel wodka's en praten geen Fries. En Friesen praten Fries en drinken geen wodka. Goedemorgen. Ik ben van Heer van Omroep Friesland. Ja. En wij maken een heel lied, tenminste niet hebben wij. En daarbij maken we een videoclip. En daarbij zien we wat mensen die even in je zin uit het versje playbacken. En al die versjes, of al die stukjes zetten we achtergrond en dan heb je een clip. Komt-ie! Het werk is dier, ik wil niet zo naar dat. Dat ligt er aardig op, ja. En dan komt-ie! Het werk is dier, ik wil niet vrij. Zo naar dat. Nou, schitterend. Fantastisch, hè? Jo, ben hem. Zo. Ja. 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 De ster van het heel lied. Zeker. Ja. Ja, dat is jongen, protenij. Ja. Ik heb protte reacties gewoon. Ja? Ja. Ja. Protte bellen. Maar wat zouden de mensen dan? Ja. Ik wie heel die doen het zwaaien met handen zijn ze. Het werk is dier, ik wil niet vrij. Zo naar dat. Komt u weer? Ja. Het werk is dier, ik wil niet vrij. Zo naar dat. Daar komt ie. Het werk is dier, ik wil niet vrij. Zo naar dat. En al laken snij mij. Het is een heerlijke dag. Ja, deze is niet gesprongen. Ja, deze is gesprongen. Ja, zit er hierin? Nou, dat weet ik niet. Dat zullen we even bekijken. Oké. Ja. Je mag wel Fries praten, Ja, ja. Ja. Zie, daar zit hij. Ja. Je hebt hem te pakken. Zeker. Ja. Ja. Dan ga ik hem voortzet. En dan komen ze daar onvleen, onrennen. Ja. En ja, dan, wat is dat? Klepje omheen. Ja. En daar heb je ook nog wel een. Schitterend. Wat is er nou zo mooi aan een man? Nou, mooi in de natuur, hè? In de vrije natuur. En dat is omdat de boeren
Je had er zo'n hekel aan. Want ze maakt de hele sjerre stekken. De hele sjerre. En zulke grote bulten. Dat komt al hier in de riel voor. Oké. En de kuil. Nou, zullen we daar even. Daar hak ik niet in. Tja. Maar ik vind het wel een beetje zielig. Nee. Dat beestje is ik even in de vrije natuur. Oh. Tja. Dat is het hoentje aan het blaadje. Het hoentje? Ja. Ik kom kaas even zien, het hoentje. Dan kent iedereen mooi mijn blaadje. Nog één. Nee. Maar heb je dan ook een beetje een hekel aan man? Ja. Ja? Ja, maakt je de hele sjerre stekken. Alles maakt je ze stekken. Jo, klinken maar fel. Ja. Dit is even het hoentje. Dit is dat. Dit is dat. Tja. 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 Dit is dat. Hier. Dit is dat. Apart. Zie je, ik kan aan je, jong. Dit is dat. Dit is dat. Tja. Zie je, jong. Tja. Tja. Hier. Ja. Hier. Ja. Tja. Oh. Tja. Tja. Apart. Tja. Apart. Tja. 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 Ja. Ja, apart. Hij bent er wel blij van, hè? Pieter, je wordt het er heel blij mee. Wat ze beslist aan ze oppakken, want als hij wordt het oninje was, ja. Zo mooi vindt het. Ja. Oninje wij. Prachtig. Ja, omslepen een bootje en rally, hij vindt het prachtig. Dus dat heb je gemeen. Je bent beide gek op deze man. Zo speelt je al. En de boer heeft het blied mij. Ja. Jouw jongen, jong? Oh, shit! Jere! Had het nog in de gaten? Ja! Nou, dat weet.